Goedenavond en welkom bij het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. Uw gast is de nieuwe lijsttrekker van het CDA in Friesland, Sander de Rauwe. Als eerste partij presenteerde het CDA Friesland vreed het verkiezingsprogramma. Goed voor elkaar is de titel. En vanzelfs hoopt het CDA de grootste van Friesland te blijven. Landelijk jongen doch de partij het liekwas hielendal net zijn best. Hoeveel hinder hadden Frieske CDA'ers daar eens van? Ja, Sander de Rauwe, welkom in het Politbureau. Ik heb hem verkiezingsprogramma lezen. Ik wie oude vrede bij de presentatie. En een jonge lijsttrekker, nog geen 38. De spruts weinig vernijends, weinig elan uit. Niks nieuws onder de zon. Een bekende list van mensen. En eigenlijk een beetje dezelfde toon als het programma van jou, Lien. Nou, in ieder geval een hele vertrouwde partij. Hè? Mensen weten wat ze aan ons hebben. De vorige keer waren we heel duidelijk over de belastingen naar beneden. Culturele hoofdstad moet een succes worden voor iedereen. We zijn altijd daarin heel consequent geweest. En die herkenbaarheid, als je die terugziet, is dat heel goed. Ja, woon je hem niks nijs? Is er niks nijs te bedenken? Ja, heel veel nieuws staat er ook in, zie ik terug. Hè. We zijn heel erg omgevormd naar het MKB centraal in plaats van de grote bedrijven. We kijken naar bijvoorbeeld de media, onderzoeksjournalisten inzetten voor onderzoeken. We kijken naar infrastructuur, infrastructuur van de toekomst. Dus ik zie heel veel nieuwe punten. Maar ik zou zeggen, laat iedereen het vooral zelf beoordelen. Maar het teneur wie wel jou in opzint om legio is het zelf al. Nu al heel minder nog in overvloeden. Dus je kon niet maar uit Jan. Nou lees ik dan toch wat meer van ja, we moeten meer op centen passen. Want het meeste geld is al uit Jan. Nou, als CDA hebben we altijd gezegd, die financiën moet je gewoon wat voorzichtig mee zijn. Want alles wat we uitgeven is wel van de Friese inwoner. Dus toen we 4 jaar geleden zeiden de opcenten, de belastingen gaan echt omlaag, was dat wel een beetje een schok in de Friese politiek. Want de Friese politiek was altijd gewend, verhoog maar weer, verhoog maar weer. Ja, en dat kun je aan de ene kant niet verrassend vinden, maar ik vind het heel consistent. Ook nu zeggen wij weer, die opcenten in Friesland gaan de komende jaren niet omhoog. Die willen we opnieuw verlagen. Ja, dat is dan misschien niet zo verrassend, maar ik denk wel een heel eerlijk, consistent standpunt met een goed verhaal eronder. Ja, Gus de twistappel in de Friese politiek. En dus ik bij het CDA is denk ik de wienenergie, de wienmoen. Hè? Hoe steen je erin? Ja, 4 jaar geleden zeiden we van onderop, niet grootschalig. Windmolens zijn mogelijk, maar overval mensen er niet mee. Ja, wij vinden dat standpunt nog steeds gewoon goed. Er komt wel heel wat op ons af. Ja. Dus, en Friesland helpt zijn targets helemaal net, hè? Ja, we halen het wel. We halen het eigenlijk heel duidelijk. De bedreiging van boertes. Nou, ik hoor Den Haag daarover en ik lach daar een beetje om. Hè. Wij hebben heel erg ons best gedaan met een mooi windpark wat straks voor iedereen beschikbaar is. Ja, waar Friesland is het dan nog lang het? Nou, in 2021 hebben we de zaken voor elkaar. We hebben wat langer moeten wachten in Friesland omdat de Raad van State een uitspraak moest doen over een windpark. En dat was nota bene een regeling van het Rijk, de vergunning en niet van ons. Dus als het Rijk eventueel zou zeggen, jullie zijn wat laat, dan lach ik daar wat om. Dan denk ik, ja, het was jullie eigen regeling. Maar we hebben de boel voor elkaar. En opnieuw zullen we zeggen, van onderop dichtbij, maar niet grootschalig. Dat zit er in een verkiezingsprogramma. Je zegt ik had een dwarp of een meenschap zou we willen het graag in uw dwarp hè. Liekers bijvoorbeeld Reduzum. Ja. Dan moet dat kennen. Precies. Want nota in deze oude fjouwer hier is het zelfs nog dat een rugzaak komt tussen de provincie en de stad Leeuwarden, de gemeente Leeuwarden. Hier als provincie is het, dat willen we net. Hoe lastig is het om nou dan toch wat te zeggen, Reduzum en oren het waar mooi wil? Nou, Reduzum heeft altijd wel het standpunt van het CDA gezien. Hè? Als CDA Leeuwarden, maar ook in de provincie. Je hebt wel uitdragen, Matten. Ja, klopt. Hè? Dus dat hoort onder ook druk van de coalitiepartner. Ja, precies. Dus dat hoort ook gewoon bij ons werk. Hè? Op het moment dat we een deal sluiten of een coalitie aangaan, en het CDA zit vaak, mag aan het stuur zitten, dus wij sluiten vaak een compromis, dan leggen we het ook gewoon heel duidelijk en eerlijk uit. Gaan we ook niet omheen lopen of maar zeggen... Maar denk je achter nou net van, dit is zo'n belangrijk onderwerp worden in die fjouwer hier. Hier gaan we geen compromis of sluiten matten. We gaan een oor college samenstellen matten. Nee, ik vond, wat wij gedaan hebben is de rust teruggebracht in het winddebat. Heerdemouw is moeilijk, ja. Het windpark is moeilijk, maar we hebben het gedaan. En we zijn aan de voorkant 4 jaar geleden heel duidelijk geweest toen een coalitie lag. We gaan de windenergie halen. We gaan het op deze manier doen. We hebben het precies zo gedaan. En dat is nieuw in Friesland. Want de jaren voor ons ging het altijd van de ene kant naar de andere kant. En gaat het veel meer onrust in de dorpen. Maar concreet, als er dus een wacht het rond maart 2019 en je maar CDA komen weer als grootste partij uit de verf. En je kiezen de partijen erbij die hetzelfde standpunt hebben, dan zullen dus die dwarsboenen toch krijgen. Hè? En ik hoor het warpen. Wat ons betreft, wat het CDA betreft, energie van onderop, een windmolen of zonneparken dichtbij in de bebouwing is gewoon mogelijk. Kun je daar dan ik op selecteren? Want FNP bijvoorbeeld, die zei dat hij dit wel net. Dus geen FNP dan in het college? Nou, met de FNP en de VVD en de SP hebben we heel goed samengewerkt. En ik weet zeker dat we met elkaar de komende maanden het ook nog gaan doen. Dat is geen antwoord op de vraag. Nee, omdat het antwoord op die vraag niet te geven is. En ik vind hem ook niet netjes. Ja, hoe belangrijk vindt het CDA het standpunt? Want Wiemon, dat splitst de maatschappij in Friesland. Nou, het belangrijkste is dat we die windenergie voor elkaar krijgen. Dat we niet afhankelijk worden van Rusland. En dat de revenuen dicht bij de mensen blijven.
blijven. Daar gaan we ons op inzetten. Ik hoop dat we opnieuw de grootste mogen worden en zullen worden. En dan weet ik zeker dat dit standpunt echt wel gewicht in schaal heeft. Ja, je bent net zo van de breekpunten, maar zou dit feitelijk een breekpunt wezen in de coalitievorming? Nou, ik vind die breekpunten vind ik niet van toegevoegde waarde. Want op het moment... moment... toch op een gegeven moment ergens verstaan? Ja, en dat is dit hele duidelijke verhaal. Het feit dat jullie dat al heel precies weten. En mensen hier buiten ook, geeft ook aan dat we daarin consistent zijn. En, ja, maar de vraag is wat de consistentie doet in de farming van de Nijcollegehuizers. Nou, dat zullen we zien. Maar wij zijn altijd als CDA heel duidelijk geweest. Natuurlijk, wij willen naar duurzame energie. Maar laat het bij de mensen van dichtbij komen. Zorg ervoor dat de revenue daar terechtkomen. En we gaan straks, als we mogen praten, als we gekozen worden, dit ook inbrengen. En dan zien we wel met welke partij aan tafel. Of dat een FNP is of anderen. Dat zien we gewoon dan. Het verhaal is natuurlijk Dokkum. Die zit haast net meer in de Champions League van Frieske steden, grote dwarpen. Werd Heerenveen, Drachten, Snits en jou het wel in zitten. Wil je kijken naar je centrale ASO online is? Het is Poerhuizen. Ja, jullie hebben het nu over de discussie om de omgevingsvisie. Ja, en daarin heeft collega Klaas Kielstra namens het college ook aangegeven hoe hij daar omkijkt. Onze CDA-fractie in de Staten komt heel duidelijk op voor Dokkum in die steden. Want zegt, ja, die steden die hebben we heel hard nodig. En dat lees je ook gewoon terug in ons verkiezingsprogramma. Dus eigenlijk zit je mee als CDA, we wonen het leven net. Nou, weet ik wat ik zo mooi vind? Dat we met ons eigen verkiezingsprogramma weer het 100% CDA-geluid laten horen. Het is een heel mooi geluid. Consistent, werd bij de intro al genoemd. Misschien een beetje saai. Nou, het hoort er allemaal bij, maar het is wel heel duidelijk en ook heel eerlijk. Maar de vraag is natuurlijk, wil het CDA margin in de visie die de VVD, Klaas Kielstra, u draagt, dat de gemeente Dommerdiel, het Matthias Friesland, moeten die economische speerpunten beleid leidt? Nou, Dokkum ook in het beleid van collega Kielstra speelt een hele belangrijke rol. En het debat in de Staten vindt de komende maanden plaats. Geen speerpunt meer. Het debat vindt ook nog plaats, moet nog helemaal beginnen. En het CDA en de Statenfractie, mijn partij daar, heeft heel duidelijk gezegd, wij staan voor Dokkum. Nou, en dat debat vindt de komende tijd plaats. Dat is al afgerond voor deze verkiezingen. Dus we moeten ook een beetje oppassen dat we die dingen niet door elkaar halen. Maar dat debat is nu en daar is mijn CDA erg duidelijk in. Ja, gelukkig. Ja. Want het is wel apart dat die centrale as er leidt en je haalt de stad Dokkum. Nou, voor ons niet. Hè? Als lijsttrekker van het CDA zie ik een hele belangrijke rol voor dat gebied. Holwert aan Zee zien we daar. Een regio-deal zien we daar. En als CDA staan we er pal voor. Ook voor die discussie over de woningen. Hè? Wij zeggen, zet je in op flexibele woningen. Zorg ervoor dat je niet altijd kapot laat becijferen. Oh, de trend is dit, dus er zullen er wel geen woningen komen. Nee, we zien ook de komende jaren in Dokkum en omgeving in heel veel dorpen dat jonge gezinnen daar willen wonen. Terwijl de cijfers zeggen, ja, maar over 10 of 15 jaar kan het niet. Nou, dat zeggen we als CDA. Volgens mij net aan de centrale ASO. Nee, maar wel dichtbij. Wel dichtbij. En je zult dus zien dat wij als CDA standpunten innemen die wel degelijk anders zijn dan misschien het beleid. Maar daar heb je ook weer de verkiezingen voor en gewoon je eigen rol. En die is glashelder. Dit de tweede keer dat je de list ook een werf jou in ik. Hoe dreig is het als Frieske CDA-listdoeker om campagne te vieren? Want meesten die stemmen toch vooral landelijk. En landelijk is het CDA, ik werk in een soort dalende lijn. Vrije val. Ik omdat ze natuurlijk in dit kabinet. VVD stiep je maar die dividendbelasting, die afschaffing ervan. Het is het is de derde keer dat ik lijsttrekker word. Ik was eerder in Bolsward. Toen stond het CDA landelijk niet goed voor. En toen wonnen wij wel. En het heeft met hetzelfde te maken als deze campagne. We hebben hele mooie eigen thema's hier in de regio. Over cultuur, over de taal, over de verzelfstandiging, over de opcenten, over Holwert aan Zee, over Dokkum. Maar goed, hoe bereik je dat? Hè? Hoe bereik je de meesten? Want de meeste mensen zijn net zo politiek actief. Die moeten toch stemmen. Door de campagne van 4 jaar geleden. En die Sjurgen Buma, die denken van die man is voor de afschaffing van de dividendbelasting. En de afschaffing die maar betellen willen terug het MKB. Weet je, zou voorop komen. Ja, en Friesland is de grootste MKB-provincie van Nederland. Dus dat is echt ons. Die moeten dat betalen je dus. Nou, die hoeven dat niet te betalen, maar dat is een discussie van landelijk. Dat gaat meneer Rutte maar uitleggen, die dat heel graag wil. Hè. Rutte heeft zich hard gemaakt. Maar Buma stiep het hem. Wat vind je daarvan? Van die afschaffing? Wat ik daarvan vind is dat ik elke keer in Den Haag ook aangeef, jongens, let op het MKB, want die zorgen voor de banen, die zorgen voor de innovatie, die zijn verbonden met het dorp, met de kaatsvereniging, met sponsoring. En dat lees je ook terug in ons verkiezingsprogramma. Dus mensen weten heel duidelijk, ook bij mij, ook bij het CDA. Zie dan die mensen die zeggen van, joh, binnen van de Buma zien club, dus je bent het eens met de afschaffing van de dividendbelasting? Wat ik heel erg merk bij de Friese ondernemers, dat zij mij en het Friese CDA heel duidelijk herkennen als echt de MKB-partij. Maar hier niks is herkennen, zien Buma van Meus Lustri, omdat het net voor het afschaffen van die dividendbelasting wezen, want dat kost mijn MKB-meisje yield. Nou, die moeten die gaten opvangen. Ja, maar ik denk dat wij als Friese CDA een hele duidelijke MKB-agenda hebben. En iedereen die dat MKB een warm hart toedraagt in deze provincie, weet, je moet bij het CDA terecht. En het bijzonder bij deze gedeputeerden, want we hebben natuurlijk wel onze bewijzen de afgelopen jaren gehad wat we voor het MKB deden. Daar zijn mensen in geïnteresseerd. Dus ik ga gewoon een campagne voeren als de andere keren, heel actief naar alle dorpen toe, naar de steden, met Sietske Poepjes, met de 48 andere kandidaten. En wij zullen er gewoon zijn. En dan ontmoeten de mensen ons. Meneer De Rauwe, iedereen die weet dat je bij het CDA wezen maar
uit je voor het MKB binnen, die weet ik dat je dus zin de afschaffing van de dividendbelasting wijzen maakt. En dat is iets wat Heeks op kosteert. Nou, ik hoop dat Rutte gelijk krijgt als hij zegt die vennootschapsbelasting is goed voor Nederland. Ik zeg eerlijk bij, ik moet het nog maar zien. Maar mijn agenda is een andere. Het Friese CDA voert een MKB-agenda in woord, maar ook in daad. Ja. Het is zo. Zoals Jan, hoe dat die maat komt, de Rauwe. Ja. Absoluut, we hebben er zin in. Dit weet dus eens even zien hoe het uw cartoonist Gerco van Beek deze materie tekenen het. Zit erop. Dag Gobert de Rauwe, hè? Ja, en het wordt bleurstingen ook, hè? Misschien wel. Misschien ik zit wel. er tussen nog hoe. Nou, dan maakt de vrouw maar een klap op je aan. Voor dit moment, tegen dank Sander de Rauwe voor je komst naar het politbureau. We hopen dat je beschikbaar blijft voor dit programma. Absoluut, Ja, ons Erik. Jan. En Ja. Zoals dat in het kabinet, hè? Ja, de ik had VVD-bewinst, jongen. nog wij dan ik. Ja, Oké, ja. Ja, precies, in het ja. college in Friesland doen we dat net. Nou, nou, dan weet je dat. neem eens voorbeeld op. Ons af hier deze politbureau. Bedankt voor het zien en graag ont naar je weekend.